Dit is een Q-podcast. Top Tierlist met Gerben Tuurlinks. Stevig windje vandaag hier aan zee, maar dat houdt ons niet tegen om toch weer een podcastopname te doen. En deze keer samen met Mila. Damn. Mila. Ik ben Karim. I forgot my name. Milan en Karim. Ja, sorry, het is zo lang geleden. We wouden hem eigenlijk niet meer uitnodigen, maar hij zit hier nu toch. Hij heeft zichzelf uitgenodigd. Ik ben blijven mailen gewoon. Wat ook bij deze welkom. Toch welkom. Voilà, merci. Nee, absoluut niet. Vandaag op de planning wel iets leuk. Alle soorten go-karts, fietsen en dergelijke dat je kunt huren op de dijk. Fantastisch. Ja. Hebben jullie dat veel gedaan als kind sowieso aan Tuka? Ik wel eigenlijk, ja. Ik eigenlijk minder dan ik wilde. Want elke keer dat we naar de kust gingen, was dat zo van... mag ik dat? Oh, jij En moet dan het mag ook. het niet. Nee, dat was zo... Ja, nee, we hebben dat de vorige keer al gedaan en dat kost zoveel en blablabla. En hoofdpijn en met je broertjes en je zusjes. En, En ja, dat was... hoofdpijn. Ja. Maar come to think of it, nu dat ik zo ouder word, wat was eraan dat het zo leuk maakte? Want ik weet dat het mij altijd excite, maar waar ging je heen? Want je ging toch niet ver van je ouders dan of zo? Nee, maar ja, ik heb altijd zo... Ja, dat ligt hier ook op tafel. Ik heb altijd zo de familie go-kart gepakt. Ja. Ik heb nooit een alleen mogen pakken of zo. Oeh. Want, ik denk dat mijn ouders mij gewoon niet vertrouwden of zo. Maar ja, maar Dat zal ook zijn Ik was reden wel een avontuurlijk kind, dus het zou mij niet verbazen dat ik gewoon in die go-kart weg was. van een stem naar knokken. Is dat ver van elkaar? I don't know. Ja, zeker wel. Oké, fantastisch. Mijn Goed, ouders zijn mij Milan. ook ooit wel eens kwijtgeraakt als kind op de dijk, dus misschien hadden die ook zoiets van te voet hebben die al verloren, laat staan in zo'n go-kart. Ja, dat is ook wel waar. Maar het is hier wel, zoveel kinderen doen het. Op zich is het wel heel veilig. hè. Ja. Maar we hebben echt heel wat soorten dingen liggen. Ik zou zeggen, pak er eentje uit, Milan. Jij mag Onze beginnen. uninvited guest mag beginnen. Wauw, is dat going to be de running gag Ja, van zo ja. vandaag en morgen ook? Ik ga een brommertje nemen. Brommertje. Oké. Ja, ik ga het gewoon nu direct al zeggen. Fucking F-tier. Wat? Ik ging brommertje? net zeggen, echt een van de leukste dingen. Ik zie nu ook constant kinderen op de dijk met zo van die elektrische brommertjes. Maar die zijn niet elektrisch, hè. Het staat gewoon brommertje, hè. Maar is het puur esthetiek? Als in het concept van al die wagentjes is toch hetzelfde? Even voor de kijkers, voor de luisteraars. Er staat zo ijskerp politiewagen, elektrische kwatte lichtfiets, treinfietsje. Dus zo ijskerp politiewagen, treinfietsje. Dat zijn drie kanten van dezelfde munt. Maar gewoon gaat- esthetisch anders, toch? Exactly. Ja? Maar ik heb die wel nog nooit gezien eigenlijk. En wat is explain de brommertje to me, Gerben? Het brommertje is gewoon, dat is zo'n fiets. Soms hangt daar zelfs nog een stok aan, zodat als dat een heel klein kind is, dat je dat nog vooruit kunt duwen. Maar dat is zo'n fiets, maar dan lijkt het op een brommer. Maar in plaats van dat je zo'n leuk go-kartstuur hebt, autostuur, Ja? heb je een brommerstuur. En dat is veel minder leuk. Allee, vond ik toch als kind. Ik wou dat nooit. Pas op, dat ziet er wel cool uit als klein kind. Dat is waar. Ik zou ook wel zeggen als kind dat ik zo brommers cooler vind dan auto's, snap je? Ah ja, ik was echt absoluut niet dat kind. Los van het elektrische, ik zie nu ook echt constant kinderen met die brommertjes en ik dacht van, ik zou dat zo cool gevonden hebben. Ah ja, oké, dan zijn we niet op dezelfde golf. Eigenlijk is dat wel spijtig, hè? Er zijn toch nog zo vrij veel adult dingen, child dingen die adults niet kunnen doen, maar waarom niet? Maar pas op, die zo Springkastelen. sociaal onaanvaardbaar zijn geworden als volwassenen, maar in principe maar kunnen het wel ik zie gewoon echt, doen. Ik kom vaak toe op zo'n evenement, ik zie een springkasteel en ik baal keihard dat er kinderen op zijn. Want ik ben zo... Like, leave me a turn of zo. Dat is verschrikkelijk. Maar ik heb nu wel een goed excuus. Ik heb nu een zoontje, dus dan kan ik altijd zo... maar ik ben hier met mijn klein zoontje. En ik spring gewoon met hem. Maar eigenlijk denk ik... Woehoe! Springkastelen gaan eigenlijk 60% van de reden zijn dat ik een kind pak. Eigenlijk is dat wel gewoon waar, hè? Dat je gewoon, als je een kind hebt, kun je Ja. dat allemaal gewoon Ja. herdoen. Dat is Heerlijk. de play. Maar waar gaan we brommertje zetten? Ik heb geluisterd en ik heb hem op F-tier gezet. Herman. Wat vind jij daarvan? Ik zou Brommertje wel iets hoger zetten, toch? Ja? Want, gewoon, het ziet er cool uit. En je moet je gewoon inbeelden, als klein kindje, pak nu zo tussen de 5 en 10 jaar en je ouders zeggen, je mocht pakken wat dat je wilt. Ja, je gaat toch voor zo het coolste zetten, zo de brommer. Of... Het brommertje als het allerlaatste die ik Echt? kiezen. Maar kijk, weet je wat we doen? Weet je wat, we zetten het dan op E. Dat is Op niet E. helemaal Ik onderaan. vind maar- oké. Oh, E is heel oké. Bar. Oké, top. Dan ga ik meteen de volgende pakken. Which is... Ik weet het nog niet. Maar dit is een tough choice voor Deze. Gerben. De lichtfiets. Dat is eentje die zouden volwassenen ook nog moeten kunnen doen. Ja. Dit is de allercoolste, de lichtfiets. Maar wacht, is dat zo die lame-ass fiets die mensen zo deze zo? Nee, dat is echt zo'n fiets en je kunt van voor die trappers, maar je ligt daar echt in en je hebt links en rechts, in plaats van een stuur, heb je links en rechts zo hendels en dan kun je echt zo slippen zo. Oké, wacht. Dat is nu de enige dat ik mij herinner.
En die was wel... Die was echt... insane. Sorry, ik zeg het nu al, die is S-tier. Ja, dat was echt 100%. zo snel mogelijk, echt zo... En dan gewoon... Dat slippen was insane, man. Oké. Amai, dat is een childhood memory dat terug is gekomen of zo. We gaan hier niet te veel woorden aan vuil maken. Nee, echt gewoon Die is wel S-tier, S-tier. helemaal Maar bovenaan. Come to think Bam. of it. Nu, we praten hier over snelheid, over coolheid, maar waar doe je dat? Je hebt toch zo iemand mee een keer? Ik heb dat wel nog nooit gehad. Heb je nog nooit iemand maar meegehad? soms wel, als je wandelt op de dijk, dat wel. Dan moet je soms echt zo voor die, maar ik dodgen denk voor die ook dat kinderen. je Zo, wow. want dat niet gaat lang toch moet nog wandelen snel? op de dijk. Als je nu even een paar minuten wandelt, dat je wel een kind tegen iemand ziet rijden. Heb je al gezien hoe druk het hier in Oostende is? Sorry, maar alle mensen die naar Oostende komen, superleuk, hè? Maar er zijn nog badsteden, hè? En waarom moeten jullie allemaal naar Oostende komen? Die fucking dijk is hier overrompeld met mensen. Hier is geen plek. Wel allemaal zeer welkom in Met ons je Q Beach Beach House, House in hè? Oostende. Maar Blijf blijf gewoon weg van de dijk. Ja, Kom gewoon kom het niet in gebied Oostende, maar wel naar ons. en ga dan weg. Naar Middelkerken of zo. Of Knokke, I don't care. Maar waarom allemaal naar Oostende? Maar het zit echt diep of zo. Ja, wel. Ja, maar... Damn, you good? Ja, Gerben, maar zet jij aangereden door een kindje onlangs Ja, maar, misschien? sorry, wandel nu eens even 10 minuten en de dijk ziet er helemaal anders uit. Hè? Dat is waar. Dat is Maar ik ben niet aangereden door een kindje, gelukkig niet. Nog niet. Anders De zou zomer er- is Hij is nog niet gevallen voorbij. geweest als kindje. Karen Bols toch? Oké, maar de lichtfiets S-tier, Ja, sowieso. Sowieso. Ben ik Jij bent aan de 100% beurt. mee eens. It's your Oké. turn. Ja, wel, kijk, ik ga dan het enige pakken dat ik ooit echt heb gedaan, of vaak heb gedaan, en dat is de Family Go-Kart met 8 tot 12 zitjes. Dat is echt de grootste van de Maar grootste. pas op, 12 vind ik ook wel zitjes? echt veel. Ik Maar denk dan dat hangen ze daar vaak een aanhangwagen nog aan. Maar die Ah, kunnen niet wat? trappen, maar die moet je dan mee vooruit trappen. Dat is eigenlijk ook niet zo chill. Oké, wow, Gerben, explain. Een aanhangwagen. Ja, dus dat is dan zo een go-kart remork. met- Ja, dat is zo... een remork. Sorry. Ik probeer in... Nee, dat bedoel ik niet, maar ik heb dat gewoon nog nooit gezien aan een go-kart. Ah ja, maar dat is echt zo'n go-kart van 8, dat is eigenlijk de maximum vaak. En dan heb je nog zo die kleine babyzitjes, maar daar kan niet iedereen Ja, in zitten. ja. En dan hangen ze daar nog zo'n een aanhangwagen, remork aan, met nog 4 zitjes. Ah, wow. Maar daar kun je... Soms zijn er trappers op, soms niet. Dus dat is een beetje het ding. Of gewoon zo trappers voor de show. Ja. Ken je dat? Zo gewoon de kindjes hebben dat Ja, gevoel dat ze ja, meedoen, ja. maar eigenlijk doen die niks. Ah, Maar dat dat is toch wel... Wie heeft er een... Allee, dat is echt voor families dan. Ja, dat is voor crazy En families. Maar wij waren met een gezin Zo van met heel de neven en 5 en nichten dan en al? later nog met 7. Dus allee, dat Ja, je gebeurt kon wel wel. een go-kart Ja. vullen. Maar je hebt ook zo van die mensen en die komen dan hun vrijgezellen ook weer hier in Oostende vieren. En dan zo heel de dag op zo'n go-kart. Dan huren die heel de dag zo'n 12-zit En go-kart. ondertussen drinken. En drinken. Ik heb hier pas meegemaakt dat er hier ene, die waren allemaal aan het go-karren en die roepen super fars naar mij. Hey Gerben, schat van de weg. Maar zo echt niet op een leuke manier. Dus ik dacht al van, oh guys, doe maar normaal. 2 minuten later zie ik, ploep, een van die mannen hun gsm's uit hun zakken vallen. Dus ja, ik was echt al van, this is my time to shine. Anyways, ik ben wel gewoon lief geweest. Ik ben die gsm gaan oprapen. Oké, toch. Ben daar keihard achter gelopen en ik heb die teruggegeven. Damn, you're a bigger man than I am, man. Ja, ik had het eigenlijk niet Echt? moeten doen. Ja. Ik had tenminste een paar selfies met middenvingers of zo genomen. Ja, oké, dat misschien wel, maar uiteindelijk wel teruggeven. Ja, Want weet je dat wat, wel. ik heb nu net een nieuwe iPhone gekocht en ik zweer het u, dat was zo'n gat in mijn budget. Ja. Moest ik dat verliezen en iemand vindt die of ziet die vallen en beslist echt bewust van, ik ga die niet teruggeven. Mick, Oh, dat is echt... Ik heb op Doer vorige week ik heb een gsm op de grond gevonden. Die was net gebeld aan het worden. Dus ik pak dat op. Allemaal in het Frans natuurlijk. Ik wring mijzelf echt door bochten om naar een meetingpoint te komen met die madame. Nee, ik geef die gsm af. En ik zat een beetje op mijn honger. Die was gewoon zo, merci. En ze kast hem. Oh. En ik was zo, I mean, kom maar, als je gsm kwijt zet op festival of zo, dat is verschrikkelijk. Dat is het waar kan Dat is gebeuren. Waar dat je die ook superkut. verliest, maar ik Dus snap als het op een iemand festival. dan clutcht voor u om die terug te geven, ik weet niet, au moins, je zelfs- betaalt mij een pint of zo. Voilà, ja, ik Toch? ging zeggen, Of je die stelt moet het niet voor geven, maar een en dan kan, drankje ik is zeggen, wel dan kan ik echt... zeggen, nee, dat hoeft niet. En dan ben ik de nobele guy, maar at least gewoon echt gewoon Met zo, een kans om ah, ja. nee te zeggen. Merci, hè. Wauw. Weg. Wat En was ik dat, vond dat Doer? wel een beetje vrijpostig. Wat was dat op Doer? Op Doer. Typisch. Typisch. Al die mensen van Tour ook. weer. Al die mensen van Die was Doer. waarschijnlijk in een andere... Haar ogen waren niet klein. Oké, we zijn, Maar dus- we zijn afgedwaald Ja. van een... Waar zaten we? 8 We zaten bij de go-kart Family Go-Kart naar met Doer. 8 tot 12 zitjes. Ja, ik vind dat ook wel echt
A of B-tier. Gewoon... Wow. S-tier, sowieso. Ah, oké, toch. Maar ik was al rekening aan het houden met Gerben zijn hate in ass. Want die gaat dat nooit op S-tier willen zetten. Jawel. Want, ik ken het. Dat is mega gezellig. Voilà, ik kom uit een groot gezin. Dat was ook gewoon leuk met je broertjes, je ouders. Ook gewoon met vrienden. Stel je gaat met vrienden zo 4 of 6 naar de kust. Je drinkt een paar pinten. Je bent zo wat tipsy. Misschien zelfs meer dan tipsy. Kom, we gaan op de go-karten. Maar je gebruikt dat echt als vervoermiddel. Ja, maar kijk, dat ding is aanvaardbaar. Maar je hebt ook zo'n bierfiets. Als je praat over dat is een no-go. Echt waar. Mensen op bierfietsen zijn verschrikkelijk. Maar waarom zegt iedereen dat? Ik wil dat zo graag eens doen. Dat ziet er zo grappig uit. Ik heb echt zo'n vriendenkring die dat echt zo graag zou doen. Maar als ik ze zie, als ik mensen die niet ikzelf en mijn vrienden zijn, zie op zo'n bierfiets, denk ik altijd, marginaal. Ik vind dat er maar zo ik zou het zelf zo gezellig graag uitzien. doen. Ja, toch? Die hebben ook altijd zo een of andere speaker mee die muziek zit te blazen Ja, voor heel dat de is deel straat. van of heel deel van de dingen. En ik vraag me één ding nog altijd af. Wie is dan de dupe die moet fietsen? Want er moet toch iemand nuchter blijven? allemaal. iedereen Dat is toch, toch hè? een verfijnd systeem, denk ik. Ik denk dat die echt allemaal trappen naar één soort motherboard van een ketting of zo. Maar dan moet er toch iemand sturen? Er moet toch iemand nuchter blijven? Je rijdt over de Ja, dat openbare wel. weg. Tenzij dat met een chauffeur komt. Dat kan misschien ook wel. Ik zou het echt niet weten. Ik heb dat dat met een chauffeur komt. Ik weet het nog ook nooit niet. gedaan. Ja, dat is een goed punt. Want je mag niet dat fietsen, hè? Nee? Nee. Oké, als jullie het weten, laat En het dat ons doen het weten. ook allemaal niet, hè? Laat het weten in de comments. En wie weet is de Maar volgende podcast op een bierfiets. Ik ga dat eens zou- vragen aan de baas. Is dat bij productioneel haalbaar? bij deze dips, ik wil daarbij zijn. Of gewoon bij alle gasten, want je hebt daar Ja. veel mensen voor nodig. Hè? Ja, inderdaad. Iedereen die ooit op de podcast was, op een bierfiets. Op de bierfiets. Ja, als zo de grote zomerfinale. Ik vind dat echt een top idee. En dan blijft er één iemand nuchter. De productie. De productie. Die stuurt. Maar dus ik ga Family Go-Kart met 8 tot 12 zitjes sowieso op S-tier zetten, S-tier. toch? Ja, Milan? ik ben akkoord. Oké. Zeker, Mila? Ja, Mila, dat wel zeker. Zeker een vast kalin. Let's go. Kalin. Wat zou mijn bijnaam dan zijn? Gember, zoals iedereen. Dat vind ik echt een te makkelijke. Vind ik wel goed. Wist je dat er niks rijmt op Gerben? Gerben. Verben. Ja, maar een Duitser die het woord verven uitspreekt. Nee, maar zo werkt het niet. Ja, Ik ga nu heel de podcast zitten denken aan een rijmwoord. Hè. Ja, dat dat is is niet like, you just ruined this. Ik dacht altijd dat mijn vrouwelijke naam Melanie was. Maar blijkbaar is het wel gewoon Milan. Dat is Mila, wel ja, makkelijker. Mila is toch... Mila. Ik vind Ah, Mila ja, cuter. ja. Ik vind Melanie Mila ook. ook Maar, cuter. Milan, ja. Dat is Mila is eigenlijk heel cuter. mooi. Allee, de naam van mijn dochter. maar dus, back to business. Oké, ik ga er weer een uitpakken. Een elektrische quad. Oh, heerlijk ook weer. Maar is dat echt iets dat mensen aan de kust doen? Ja, dat wordt echt veel gedaan. Maar op de dijk? Ja, zo vaak politieteamt of zo brandweerteamt. Zo. Maar niet het gewone plebs. Ah, teamed. Ik dacht brandweerteams, Ah, ik dacht ook politieteams. Ik dacht, ja, wij kunnen daar toch niet op zitten? Nee. Teamt. Als in... Dat is echt, dus dat is toch ook gevaarlijk? Nou, maar dat gaat niet heel hard zijn. Dat is echt voor hele oké. kleine kinderen. Want Ja. ik denk als wij daarop gaan zitten, zeker ik, dan denk ik dat dat spel ook wel direct kapot is. wacht. Ik denk dat ik mee begin te komen. En ik moet zeggen, in mijn zure mindset, als ik dat zie, ben ik altijd zo van... Trap dat gewoon een keer met die benen, manneke. Maar echt? Verwendnis. Nee. Wat voor dikke... Dat is wel een ding. Ik kreeg dat ook nooit van mijn ouders, omdat dat verwend was. Ja, Ja, inderdaad. voilà. En nu ben ik zuur. Ik ben niet zuur, maar gun het er ik ben niet. ook wel zo'n beetje jaloers als ik kinderen daarop zie. Ja. Gewoon omdat ik dat nooit heb kunnen... Allee, ik mocht dat niet. Of dat bestond misschien zelfs Ik denk niet net, 15 dat was of niet 20 zo jaar gangbaar, geleden. inderdaad. Ja, ik- kijk. We worden hier slecht gezet eigenlijk. We Hè? worden niet echt... Ja, maar ja. Ik heb het- ja. Maar Laat dus dat je nog gewoon eens, meer ik verwend, heb een zoontje, dus binnenkort kan ik gewoon met hem op zijn elektrische quad zitten. Ik ben heel benieuwd of die quad dat gaat overleven. Ik heb echt zo'n kleine quad in mijn hoofd, waar echt zo'n kind van 3 al eigenlijk een beetje te groot voor is. Papa, mag ik ook eens... Nee, alsjeblieft. Of misschien gewoon zo zelf in lot nog een keer. opdrijven. Zo nooit van die video's Oh. gezien, zo een papa die zo een standaard elektrische... gewoon een hoe heet dat, kettingzaag? pocketbike of weet ik veel wat. Die drijven dat heel op en die kunnen daar dan mee driften en zo. Ja, gewoon, maar echt veel mensen deden dat. Zo go-karts en dan gewoon zo'n kettingzaagmotor daarop en dan ging jij 30 per uur. hè. Voilà. Wauw, Ja, ja. insane. Hey. Dat is echt easy, hè. Een kettingzaag kost niet zoveel, hè. En een go-kart ook niet, dus... En het geluk van een kind is onbetaalbaar, hè. Dus Dat is it's de main priceless. reason. Dat is zo dat van die wel. papa-praat. Oh, over naar de volgende, kom. Nee. Maar jij En bent u elektrische gelukkig quad? zien maakt mij ook echt gelukkig. Maar dat is ook omdat ik ook nog een kind ben, onbetaalbaar. ja. Zijn vader is niet kan naar boven. Vandaar dit thema. Nee, een elektrische quad is sowieso wel super cool. Maar wij zijn geen gunners, wij zijn haters.
Waters vandaag. Omdat wij dat nog nooit hebben Omdat gedaan. we dat hebben allemaal. gedaan. Dus, CD. Toch tenminste ja, B. dat is een goede manier om muziek te luisteren. Ja. Wat? CB? ACDC. Nee, hij zei CD. Ah, CD, oh. Amai, dat is... Sorry, ik dacht CB Chris Brown. CD? Ik zit echt in mijn wow. simpele. Ja, voilà. Oh my god. Afschuwelijk. Zo echt naar huis. Ik ook. Kunnen we, Nee, dat is totaal kunnen we niet waar, daar eigenlijk. zo'n geluidje op monteren? Zo die... toetoem, tss. Ik hoop dat het gewoon niet in de montage komt. Elektrische quad. Ik zou het op C zetten, eventjes. Ja, ik ook. Jij Oké, bent B. Ja, C, hè? ik ging B zeggen, maar jullie zijn met 2, dus... Maar C alhoewel, dan. ik zie hier ijskern politiewagen liggen, dat is allemaal wel minder cool. Dat is allemaal F. Ja, dus, Allee, nee, dus we we zien wel doen... nog. Oké, we gaan toch B, Gerben? Oké, ça va? B. Oké. Ik zet hem op B. Thanks, boys. Ik pak de volgende. Autootje met stok. En hier komen we bij het punt waar dat jij dichterbij het gebeuren gaat zitten. Want je kunt dit op 2 manieren ervaren. Ja. Als kind, dat je daarop zit en dat heerlijk is, want je wordt vooruitgeduwd. Of als vader, dat je er zelf niet mee plezier aan hebt, maar je moet heel dat ding de hele tijd de hele dijk oversleuren. Maar dat is dus echt zo'n stok. Ja, zo gewoon zo'n stok. En je Ja, moet- ja, Ja, oké, ik had ook zoiets van paint a picture, please. Want ik wist ook niet meteen wat dat was. Maar oké, autootje met stok, ja, echt gewoon Ja, dat gewoon. Dat is- constant duwen. Ja, ik was aan het denken aan een botsauto met zo'n stok in de lucht dat je zichtbaar waard. Maar dat is het dus niet. Nee, het is echt zo'n stok waarmee zo, echt voor hele jonge kindjes je die daar mee vooruit kunt Oké, duwen. dat is wel gewoon lemes of zo. Ik vind dat ook wel. Dat is gewoon... Zeker ook omdat dat meestal zo van die kinderen zijn die toch nog in de buggy zitten. Ja, laat ze dan gewoon in de buggy. Hè. Dat is zelf. Dat is ook Ja, vier wielen. exact. Allee, dan moet je niet €30 kopen voor stofbrommerke. Oké, maar misschien... Nee, maar ik snap u wel. Ik vind dat ook echt, ja, ik zou zeggen Dit- overrated, maar zelfs ja. niet, want iedereen weet dat dat ijs is. Ja, dat is echt... Iedereen weet dat dat echt... Het is exactly rightly hated of zo. Ja, letterlijk. Maar Ik ben jij zeker- bent van de generatie die het allemaal verpest. Hè? Want jullie zijn, dat zijn de mama's en de papa's die zo... Oh, en mijn eerste kindje, die moet ik nu toch wel... Oh, zo schattig, zo'n foto op zo'n brommerke. Ja, de Instagram, de Instagram parents. Zo gebeurt dat. En ik ben zo. zeker dat alle ouders die meekijken en luisteren mij voelen. Dat is echt... Pak jij veel foto's van je waarschijnlijk. kind? Mijn vriendin veel meer. Ja? Maar alles via Snap gewoon. Dus dat is wel het kutte, want mensen vragen nu soms zo van laat eens een foto of videootje van uw zoontje zien. Maar mijn vriendin en ik sturen gewoon constant foto's en video's door via Snap. Maar ik sla dat niet op. Mijn vriendin wel, maar dan moet ik echt zo terugscrollen. Zo van, wow, ik sla niets meer op. Dus, maar ja, dat gebeurt wel. Dus En jij zeker slaat zo... geen foto's van je eigen zoon op. Maar en zeker zo bij kinderen. de eerste dingen. Zo, zo zijn eerste dit, zijn eerste dat. Zijn eerste keer op het strand, zijn eerste keer op vakantie. Ja. Dat is echt wat ik bedoel. Dat is de eerste Maar keer op een ik fietsje kan op nu de dijk. bij deze beloven en garanderen, ik ga dat nooit pakken. vind dat je Autootje het met moet doen. stok. Als iemand ooit Karim in Oostende ziet met een autootje met stok, neem een Expose foto, me. stuur het op naar Q-Music en dan gaan wij sancties nemen. Maar ik ga zwaar uw vriendin bellen. Ik heb die haar nummer niet eens, maar ik ga het ook proberen die te bereiken om te zeggen dat hij echt een autootje met stok moet regelen volgende keer op de dijk. Die foto wil ik zien. maar Dat oké. jij daar zo achter loopt. Depressed as hell. Maar ik ga mijn zonnebril aandoen, dan zie je niet dat ik boos ben. Nee, maar dus dit is wel stil. gewoon super, super lame. Ja, F-tier. Zowel als ouder als als kind. Dat is niet... Allee, je ziet dan iemand in een lichtfiets of een family go-kart of een elektrische quad en jij zit dan op 5 km per uur aan het voorstokken worden door je moe pa. Maar ik Dat ben is wel een autootje met stok. Ik Ja, ben zeker ja. voor een kindje van zo 2-3 jaar dat wel echt leuk is. Maar bon, Ja. stil F. gaan Maar dat F tier. weten. Ja. Kindjes van 2-3 jaar raten niet deze podcast. Inderdaad. Fuck hun. Snap je? Wij maken de regels. Wow. Dat was te brutaal eigenlijk. Deed jij niet mee in een kinderprogramma of zo? Ja, I guess. Define kinder. Oké, dit is mijn beurt. Niet kleuters, hè. Ik ga dan voor... Ik ga voor de driewielerfiets. Ik heb deze keer echt... dit is pure verstandsverbijstering. Ik heb geen idee wat het is. Gewoon lijkt normaal mij- eigenlijk. Ik denk, ja, ik heb zo het idee van dat zo'n lichtfiets of zo'n licht-go-kart, maar dan met 3 wielen of zo. I don't know. Oké, ik heb Zou voor dat mij... zijn? Kent je zo die... Hoe zeg je dat? Die high school films of zo lagere schoolfilms waar er zo een bully toekomt op een driewieler. Dat zijn altijd zo pestkoppen die zo op een driewieler komen. Zo,
ja. Give me your lunch money. ja. Wel, dat is wat je in mijn hoofd hebt met zo van die driewielers. Oké, ja, daar wil ik het ook wel meer Zo, op de baseren. pestkoppen driewieler. Ja, Ken je maar... het? Ja. Die zien er eigenlijk altijd wel stoer uit. Die zijn er, daarmee dat ze Altijd dat zo van die gebruiken in vlammen op en castings. zo. Allee, zo Ja. zie je dat nu echt ook voor Ik mij. het ook zo voor. Maar anders, we zoeken het gewoon even op. Hè. Een Ja. driewieler op de dijk. Maar ik heb echt zo dat beeld gewoon van zo'n lichtfiets, maar gewoon in plaats van met 2 wielen vooraan, gewoon met 1 wiel vooraan. Is dijk met lange ei of korte ei? Lange Wat ei. denk je zelf? Lange ei? Goed zo. Is het... Ja. Ja, maar ik heb dyslexie. Mag ik dat Zeker? vragen? Ah, oké. Ik heb mijn roast ingeslikt vanaf dat hij zei zo, ik heb dyslexie. Ik dacht zo, Mijn excuses, Gerben. Nou, dat is niet erg, dat is niet erg. Ik moet daar al heel mijn leven mee dealen. Maar lange ei dus. Het internet werkt hier niet, dus we gaan het nooit weten. We gaan het baseren op uw verhaal. Oké, Ja. voilà. Dus gewoon zo een steady, goede driewieler. Ja, zo'n stoere driewieler Ken van de het? Westkop. Ik vind dat wel nog Ik cool. vind dat Geen ook wel S nog of A, vet of maar wel zo. solid. Ja, By the way, waren jullie... Even een side story, maar waren jullie snel weg met fietsen? Nee, Fietsen dan? ik echt niet. Ik echt niet. Ik ben Dat zoveel op was mijn bek mega gevallen. gênant, maar ik was de laatste oh nee, 4 wieltjes. in mijn klas Oh, die kon nee. fietsen. Ik heb echt nog zo gênant lang, ik denk zo tot het 4e, 5e leerjaar. Wat? Nee, no way, ik- no I way. swear to God, man. Oh Al mijn my balansscoren Waarom met 10 of zo. vertelt jij dit? Je zet jezelf zo. Maar nu kan ik fietsen, maat. Op die 2 wielen, hè, jong. Wheelies trekken. We zien gaan, jongen. We zien gaan. We gaan hier zuid een fiets knuren. We gaan hem Nee, eens maar zien ik was fietsen echt hier, man. tergend Serieus? laat met fietsen. Ik heb mijn klein broertje leren fietsen aan in tweede of derde kleuter, denk ik. Ja, Echt op 2 wielen, hè? Ja, maar ja, pas op, tuurlijk. dat was wel heel vroeg. Maar het 4e, 5e leerjaar Maar ik had ook is wel zo'n heel loopfietsje laat. vroeger. Op 1 jaar deed ik dan met die loopfiets. En op 2 jaar kon ik fietsen met wieltjes. En op 3 jaar kon ik fietsen. Dat is echt waar. Zo'n loopfiets, zo die typische zo kleine dingen zo met groen, rood en geel. Bedoelde zo'n Ja, dingen? Nee, dat zijn die plastieken. Nee, Ja, echt die zo'n plastieke deftig- dingen, ja. Nee, echt een deftig loopfietsje. wat is een loopfiets? Een loopfiets is eigenlijk voor een kind om te leren fietsen voor hij op een fiets gaat. Dan is dat zo... Ja, dat is heel klein. Dus die kunnen met hun benen links, rechts gewoon stappen. ziet. Maar dan kun je dat ook soms lossen en dan leren die zo'n beetje je evenwicht Daar zijn houden. mijn ouders de mist in gegaan. Hè. Die hebben gewoon meteen een normale fiets gekocht. Die hebben mijn ouders dus gekregen. En ja, en dan ja. kan ik dat niet. Hè. Ja. Maar eigenlijk blijf ik dat wel interessant vinden, het concept van fietsen. Als in van... Je leert dat en je verleert als dat in niet, van... Hoezo kan de mens dat? We zijn ons toch maar aan het balanceren op 2 banden van zo'n centimeter, snap je? Dat is toch gek of zo? Dat is wel echt raar, hè? Als je Zot, daarover hè? nadenkt, hoezo hebben wij dat orgaan van die balans daarop te houden? Snap je wat ik bedoel? Maar jij hebt dat niet, want jij kunt nog altijd niet fietsen. Hoezo zeg je net. heeft men dat balans? Wij hebben dat, maar jij hebt dat dus niet. Ik had dat niet op mijn 12, maar nu kan ik toch wel al zeker 3 jaar goed Ik vind dat we dat moeten testen. Dat is wel crazy. Ik ook wel. Ik zou zelf kunnen eenwieleren, denk ik. Ja? Pas op, Dat dat is is wel echt wel- echt moeilijk, hè? Dat is echt heel moeilijk. Ja? Ja. Dat ziet er Maar niet kom- zo moeilijk uit, vind ik. Als je dan ouder waart en ja, gsm's waren zo meer een ding, was je dan ook zo iemand die zo zonder handen fietste en echt gewoon op zijn gsm zat? Ik wel. En ik vond Ja? dat zo cool dat je dat kon. Zo gewoon blijven fietsen zonder handen en zelfs sturen zo door te draaien Ja? met mijn lichaam. Nee, ik dacht, ik ben ik echt ben zo zo opgevoed. cool. Ik ben opgevoed met het eerst zonder handen, Dan zonder dan tanden. zonder tanden principe. Ik zweer het Die u. zin, ik heb dat al jaren niet meer gehoord. Jawel, sowieso. Oh my Dus god, ik trauma's. mijn handen zijn altijd mooi op dat stuur gebleven. Vanaf mijn 15, wanneer ik kon fietsen. En dan wheelies beginnen trekken of dat ook nooit gedaan? Dat wat? Wheelies? Nee, man. Nee, ik kon dus echt super bang. Ik kon waarschijnlijk 1 of 2 kilometer gewoon constant op een... Heerlijk, dat is genieten. Dat Of vind ik zo nou die wel. mountainbikes van Decathlon Ja. met zo'n goede vering. Ziet dat kun je toch éénwieler houden? Ja, maar dat is Hoe nog va- anders. hoe Nee, maar vang je je hebt dat nog altijd anders? iets vast, hè. Een eenwieler is echt... Ja, ik heb een maat die circus doet en ja, ik heb dat al een paar keer mogen proberen op zijn is heel eenwieler. moeilijk om op te En geraken Ja, zelfs al, hè. voilà. Dat is echt, Ja, dat is echt niet gemakkelijk, heel hè. moeilijk. Dat is echt... Ja, want je moet die 360 balanceren. Hè. Ja, Want voilà, op een dus fiets dat. enkel 50-50. Allee, 180. Dat is echt geen lachertjes, hè. Maar dus, terug naar de driewieler. Waar gaan we die rijden? Want Ja. ik vind die wel echt solid. Ik zou die B ook zetten, met een elektrische quad. Dat is wel Maar gewoon... die is wel lager dan de elektrische quad, vind ik. Maar Oké, zo, zie je een dan? driewieler is zo, dat is gewoon zo een solid pick. Ken je Ja, het? voilà. Ken het. Kunt er niet mee missen. Can't go wrong. Het gaat geen nekken breken. Voilà. Maar Je kind kan niet omvallen. nee, voilà. Ah ja, ik bedoel als in van... Mensen gaan niet omkijken naar u. Ah, Waar zetten we hem? C zeker? C. Oké, Let's solid. go. Oké, tijd voor nog eentje. Ik zou zeggen van wel, ik ga hier gewoon...
Ja, dat is een goeie. Go-kart met paard vooraan. Ik zie het again niet voor mij, hè, man. Dat is gewoon hetzelfde als zo'n familie-go-kart, maar dan in plaats van met 8 plaatsen, met meestal 4 of zo. En van voor kan daar nog een kind op dat paard zitten. Maar heb je dat ooit al zien passeren? Ik heb dat nog niet gezien aan een dijk of Ik heb dat zo. nog Ja, niet ik zien wel. passeren, maar ik zie dat wel staan aan die kraampjes. Je maar hebt zo hoezo altijd kennen zo'n jullie paar dat? van Maar die niemand neemt go-karts dat toch? die gewoon niet verhuurd of verkocht geraken. Ja, dat zijn wel En dat meestal zijn zo- die. ja, dat zijn zo- die. Als je daar zo om 5 uur in de middag nog komt en alles is weg, dan krijg je dat waarschijnlijk. Oh, dat stom paard staat daarop. Ja, kijk. Ik zie het nooit niemand nemen. Ik heb het gevoel dat ook... Maar ik zou Het het wordt toch ook, niet geapprecieerd, of ik wel? zou het op D of zo zetten. Ja, want beeld je gewoon weer in als kind. Want ja, dat moeten we hier echt wel doen. Gewoon van beeld Ja, jezelf. ja, inderdaad. 10, 15 jaar geleden, of 20 jaar geleden, whatever. Dat paard was geen toevoeging, hè? Nee, dat was geen toevoeging, maar het is wel leuk dat er iets op zit. Dus dat wel. Dus, maar uiteindelijk als go-kart in vergelijking met de rest is wel nog Het altijd belemmert toch ook wel uw zicht? Ja, ja, veiligheid. Voilà, dat is toch... En ook Ja, als nee. kind, sorry, we zitten hier met 3 mannen. Sorry, maar ik vond dat veel leuker als daar 2 extra stuurtjes op stonden die eigenlijk helemaal niet Sowieso, werkten. een Dan een facts, stom facts. paard. Facts. Dus, Nee, ja, eigenlijk dat paard is een nadeel rather dan een voordeel. ja, vind ik ook. Ja. Dus Maar waar paarden hebben zijn we die voor altijd ingezet? nadelen, hè. Een hele community werd beledigd. Dat is een mopje. Dat is ook een mopje. Ik hou van paarden. Gewoon Ik niet van dacht dat je ging paardenmeisjes. zeggen, ik hou van mopjes. Wijsjes of missen paardenmeisjes. Dat was Sorry, ook gehaat. Milan, dat is... Wauw. Als we hierover beginnen, nee. We gaan dat niet doen. Dat gaan we niet doen. zwijgen. Nee, gaan we niet beginnen. Gaan we die Gaan we- tak niet Gaan we- Maar niet per Takken? se, pas op, niet per se paardenmeisjes, gewoon paardenmensen. Maar oké, het is zo. Het is zo. En onze omdat producer ze kan all or erover nothing zijn. meespreken. Voilà. Maar ja, sorry, maar als je profielfoto je paard is en als je een vriendje hebt en je zegt nog steeds, als je de vraag stelt, wie ziet je het liefste, je paard of je vriendje? En die zeggen, ik zie Sky Kalakarakakaka het graagst. Voilà, dat is vooral het probleem. Sorry bro. Diamond Cherry Blossom. Ja. Sorry, maar dan weet ik genoeg. Blijf uit mijn buurt, laat me gerust. Dat is vooral het probleem. Gewoon Ja. dat, ik snap, dat zijn mooie, zotte dieren. Maar dat beest zo ophemelen en boven mensen zetten, dat is crazy. En dan Ja, mensen die terwijl dat kan tegen ik mij echt niet zeggen. Omdat ik had de paardenworst getest bij Snack van de Week, hè. Oh, nee. En dan zeggen er Gerben. zo van die paardenmeisjes tegen mij. Waarom eet je dat? Waarom eet je dat? Daar zit bijna geen evenveel procent paardenvlees in als in een gemiddelde curryworst van een random bedrijf. Dus ik reageer daar dan terug op. Eet jij curryworst? Waarop zij ja reageert, zeg ik, ha, moordenaar, gotcha. Je zou denken dat Gerben de grote influencer, dat hij de bigger man is. Nope, absoluut niet. Wat ik net ook allemaal zei, heb ik allemaal in mijn hoofd gereageerd. Ik zou dat nooit in het echt doen. Ah, oké. Dat is Alles toch wat wij even ook zo zeiden een waren side note. allemaal Maar ik heb wel mopjes. gevraagd of ze curryworst had, maar ik ben niet verder gegaan daarop. Ah, voilà. Even toch wel maar de ja. aanstalten gemaakt, maar dat is niet afgemaakt. Ja, perfect. We zetten hem op D. We zetten hem op D. Maar dus om dit af te ronden, we love everybody. love Paardenmensen, everybody. hondenmensen, kattenmensen. En paarden aan zich zijn fantastisch, hè? Maar wel, no cap, de paardenstick is wel fire. paardenstick to be some amazing shit, man. Logische paardenworst. Fantastisch. Amazing. We houden gewoon van paarden in elke vorm. In is elke wat we vorm. zeggen. En elke maat. In elke maat. Tijd voor de volgende, de ijskar. De ijskar is wederom een 3-wieler, maar 2 wielen van voor en 1 wiel van achter. En je hebt echt zo'n ijskookkarretje voor u. Vind ik een solid pick als kind. Want er komen altijd mensen lachen met maak ik een ijsje. Ja, Dit is wel ja. Dat is wel conversatie. echt leuk. Dat is wel lachen. Ik vind dit gewoon, zonder te veel discussiëren, A-tiertje. Ja, als je een kind zet met Ja. grote imagination, dan is Voilà. dat echt wel heel leuk. Want doen alsof is fantastisch. Is Dat, hè? als kind. Ja, dat is echt waar. Oké, we zetten hem gewoon En op A. zeker al die volwassenen die u aanspreken en je denkt echt zo van, oh leuk, allee, die Ja, trappen exact. erin. Kevin Saget, jong. Ja. Vies, hè. Dat Oh, is geen echt zijn thuis, dat is die gewoon echt- zand op een horentje. Dat is wel echt exact hoe het gaat. Letterlijk, hè. Je voelt u zo goed, zo van, oh, ik heb al die volwassenen liggen. Ja, eigenlijk. Ik kan me dat niet meer herinneren, maar zo... Weet je, als kinderen zo met Play-Doh eten maken of zo... Ja? Is dat... Dat zag er Denk niet je niet uit, echt hè. dat ze hebben liggen? Of is dat... Doen die daar ook mee in? Is dat Ik weet wat niet je wil? wel. Allee, Maar is de sorry, je mindset? maakte toch ook Hoe zo van had jij die vroeger? moddersoep in de tuin en zo vroeger? Ik dacht echt dat mijn ouders daar echt van proefden, hoor. Maar Echt? dat is mijn vraag. Want als ouder doe je het ook... Jij gaat dat binnen een paar jaar merken. Vaak zo... Ah, ik weet het, maar yummy. denkt dat kind dan echt van... Nee, ik heb hier echt gewoon goud klaargemaakt. Of heeft hij door dat je aan het pretenden bent, snap je? ik denk wel dat die dat wel echt geloven. Tot op een zekere Ja? leeftijd.
En dan is zo de awkward moment dat jij als kind beseft van, die doet fake. En dan wandelt je gewoon bij je schaamte. En dan heb je Zo door van, van, dit was gewoon al de laatste 5 jaar. Ja. Allemaal leugens en bedrog. mind blown. Echt zo, heel mijn leven is een leugen. Kom, we gaan gewoon door naar de volgende. Het treinfietsje. Ik heb geen idee. Zijn dat allemaal fietsjes achter elkaar misschien? Ik zou het niet weten. Ja, ik denk dat dat zoiets is als Als de- een ijskar, maar dan in de vorm van een trein of zo. Maar niemand wil een treinmachinist zijn. Sorry, wie een treinmachinist wil Heerlijk. zijn? Nee, ja, gewoon puur alleen daar wel. Waar zetten we hem dan? Ook op de C. Ja, ik zou die ook wel... De ijskar is wel cooler, toch? En Wel, hij staat er ook 2 boven dan. Ja, dat is perfect. Dus ik ben wel op zich akkoord. Oké. Op A? Nee, sorry, wat zeiden jullie? C. Ja, C is goed. C is goed. Want een treinfietsje is zo... Ja, mij. En dan hebben we als laatste de politiewagen. Nu, dat is wel gewoon... F. Wat? Dat is toch nice? Dat is echt Dat de is beste supercool. imagination. Ja, Dat is- ja. Een politie zijn is toch zo een van de meeste fantasieën van een kind van. Want daar valt het Ik had meeste dat om te echt doen. niet. En als ik me dat Hoefjes goed oppakken en herinner, zo. dan zitten er ook echt sirenes op die auto's. Oh, Dat is gewoon wow, maar supercool. dat... Een kar met geluid... Sowieso plus 2 plaatsen. En ook, sowieso. je gaat sowieso ook zo volwassenen hebben die zo wat ook meespelen en zo respect voor iets uit de weg gaan voor de politie kennen. Dat is super. Als kind voelt je toch gewoon die god, denk ik. Oké, ja, dat snap ik wel. En zeker als dat nog eens geluid maakt. En stel je voor dat je nog eens zo'n petje erbij krijgt. Insane. Ik denk niet dat dat gebeurt, maar ze zouden dat wel echt moeten doen. Dat zou marketing zijn. Dus bij deze een tip voor alle verkopers en verhuurders van go-karts. Geef het. daar outfitjes bij, of een petje, of gewoon fake handboeien, of weet ik veel wat. Ja, Wauw. en at this point geef bij de ijskar ook gewoon echt ijs. Snap je? Laat je ook effectief een business opstarten. Geef, allee, ken het? Mannen, Hier jongen, ook beginnen. Entrepreneur. Die mannen 2 uur wegsturen met mijn gehuurd ding om dan daar het geld nog uit te halen van het ijs dat ze verkocht hebben. Dit is gewoon de play, mannen. We moeten dat eruit knippen, want we gaan dat gebruiken. Hè. We gaan dat tot stand brengen. Iemand, kunnen we dat nu patenteren? Ja, we moeten dat nu doen. Oké, maar in dat geval zou ik het ook wel zo... A zetten, hè? Ja, dat kan wel. Ja? Kan ik mee leven. Ah, toch ook? Ik zou dat ook wel doen. Ik vind dat de politiewagen en de ijskar wel echt op hetzelfde level Nee, zitten. ja, dat is eigenlijk echt zo, dat is echt wel waar. Toch? Maar dan dat is denk gewoon ik top. zelfs zo politiewagen high A en ijskar zo lage A. Ik denk politiewagen, zeker als daar geluid op zit, dat dat net iets Dat geluid leuker is dan een belangrijk voor ijskar. u, hè? Ja, maar tu, dat je zo mensen kunt laten schrikken. Zo, oh, sorry meneer. Ja, dat dan wel weer zo de andere kant van de munt is als je volwassen bent zoals wij en een of ander rotkind is de hele tijd met dat geluid aangegaan. Daarom blijft het op hetzelfde. De ijskar blijft Ja, kies. it's balancing each other out. Snap je? Oké, gewoon solid A dan. Solid A-pick. Solid A. Oké, prachtig. Dit was echt een van de langste podcasts, denk ik, tot nu toe. Maar dat is helemaal oké. Want we hebben op de ijstier de lichtfiets en de family go-kart met 8 tot 12 zitplaatsen. We hebben op A-tier de ijskar en de politiewagen. Op B de elektrische quad. C het treinfietsje. 3... Op 3, dames en heren, de driewielerfiets. Ja, maar op 3 zei ik dus maar. Ik wil Op dus- 3, ja, wow, ik heb Je deed ook. Op C de driewielerfiets. En ik had het niet eens door, hè. Op D de go-kart met paard vooraan. Op E het brommertje. En op F het autootje met stok. Bah. Ja, F is solid. Ik heb wel iets, het brommertje mocht misschien een klein beetje hoger, maar... We live in... Daarin Ja. Brommertje staat goed waar hij staat. Ja, Ja. ça va. Het leven draait om compromissen sluiten, Voilà, dus voilà, bij voilà. deze... En sluit jij maar een compromis met je vrouw binnenkort als jij een autootje met stok vooruit moet gaan duwen. We zien jullie graag Ik kom bij... je opzoeken, hè. Wij zien of horen jullie graag bij de volgende podcast. Tot de volgende, mannen. Ciao, kus. Bye. Q Q Music.